Hey toekomstige chauffeurs, heb je je theorie-examen gehaald en je voorlopige rijbewijs bemachtigd? Dan is het tijd om je vaardigheden aan te scherpen op een oefenterrein. Maar waar vind je die in België? En hoe haal je er het meeste uit? Blijf kijken, ik vertel je alles over de beste oefenterreinen in België. Oké, laten we beginnen. Tijdens je rijexamen word je gevraagd om 2 willekeurige manoeuvres uit te voeren. Zoals parkeren, keren in een smalle straat of achteruitrijden in een rechte lijn. Je weet niet welke manoeuvres je moet doen, dus is het belangrijk om te oefenen in een rustige, gecontroleerde omgeving. En waar kan dat beter dan op een speciaal oefenterrein? Eerst Antwerpen. Hier is de inside information. In Mol, ga naar de Rivierstraat voor een openbaar oefenterrein. Herenthout heeft een enorm terrein van 10.000 vierkante meter bij het Kempisch Trainingscentrum. Denk aan de grote markt van Antwerpen, maar dan voor auto's. VAP Rijschool Wilrijk Autostad in Wilrijk biedt een privé oefenterrein aan voor hun leerlingen. In Duffel vind je een openbaar terrein aan de G. van der Lindenlaan met verstelbare oefenpalen. Handig! Capelle heeft een verkeersoefenpark dat elke zaterdag open is van 9 uur tot 15 uur. Ideaal voor een zaterdagse activiteit. Dan nu Limburg. De blauwe parking van KRC Genk is gratis te gebruiken als oefenterrein en heeft verplaatsbare pionnen en infoborden. Supporteren en oefenen. Rijschool Wieriks in Lanaken biedt een privéterrein aan in Oudsberg. Koersel heeft een openbaar oefenterrein aan de Kruisweg. In Paal kun je vrij oefenen op de Finse piste. Nu gaan we naar Gent. Nazareth heeft een vrij toegankelijk oefenterrein aan de Huizenpontweg. Rijschool AH Palinghuizen in Gent beheert 2 oefenterreinen aan de Frans de Mildreef en Meijerij. Dubbel zoveel oefenkansen. Vinderhouten heeft een druk bezocht. Gratis oefenterrein vlakbij de Spijbrug. Zulte biedt een openbaar terrein aan de Haverstraat met lijnen en obstakels. En tot slot, Brugge. Het Driving Training Center in Brugge heeft een speciaal oefenterrein aan de Padhoekenweg. Industrieterrein Blauwe Toren wordt gebruikt door VAB Rijschool Brugge. In Beernem is de parking van het Bulskampveld een openbaar oefenterrein. Perfect voor een uitstapje. Rijschool Topper aan de Monnikenwerve heeft een privéterrein voor hun leerlingen. Nu je weet waar je kunt oefenen, volgen hier een paar tips om je oefensessies effectiever te maken. 1. Begin met basismanoeuvres en ga geleidelijk over naar complexere manoeuvres. Net als frietjes eten, begin met de kleintjes. 1. Gebruik alle beschikbare middelen, zoals infoborden en verstelbare palen. 1. Neem een vriend of familielid mee om het proces leuk en motiverend te maken. Samen uit, samen thuis. 1. Regelmaat is de sleutel. Probeer een paar keer per week te oefenen. Binnenkort heb je je officiële rijbewijs. Dus waar wacht je nog op? Zoek het dichtstbijzijnde oefenterrein en begin met het waarmaken van je rijdromen. En vergeet je niet te abonneren voor meer tips en tricks over autorijden. Klik nu op het belletje. Tot ziens op de weg.